Goedemorgen, kijk naar de weersverti van Weerplaatsen.nl. Op de satellietfoto zien we weinig bewolking boven Nederland, alleen boven het noordoosten is de bewolking duidelijk zichtbaar. Maar ook in de rest van de hand komen nog wel wolken voor, maar die lossen wel vrij snel op. Dat betekent dat we op steeds meer plaatsen de zon te zien krijgen en dat we het druilerige weer kwijt zijn. Een enkel spatje vroeg in de ochtend in het noorden, maar ook daar wordt het snel droog. Vanmiddag hebben we dan flinke perioden met zon, overal droog weer, staat weinig wind. Alleen pal aan zee waait de wind matig met winkel 3 tot 4 en het wordt 22 tot in het zuidoosten 27 graden. Vanavond ook nog heerlijke zomerse temperaturen. Later in de avond neemt vanuit het zuiden de bewolking toe en dan komen er enkele buien aan. Die trekken dan in de nacht over het land en morgenochtend snel via het noorden weg. Daarna wordt het overal weer droog en gaat de zon weer flink schijnen langs de oostgrens 27-28 graden, aan zee 21. Dan waait een forse zuidwestenwind, dat is het groot minpunt morgen. In het weekend is het grotendeels droog, zeer lokaal een buitje misschien, en de kans daarop is het grootste in de nachtelijke uren. 20 tot 23 graden en ook maandag zomerse temperaturen. Ik ben Michiel Severin van weerplaza.nl.